Hey, ik ben Vassar van Art & Craft en ik heb hier vandaag de gloednieuwe Sony A6700. Hier alvast mijn eerste blik. Deze nieuwe APS-C sensorcamera met 26 megapixel heeft zijn sensor van de FX30 overgekregen. Het eerste wat opvalt als je de camera vastneemt is dat de grip enorm verbeterd is tegenover zijn voorgangers in het APS-C segment. Ook de zoeker heeft er een verbetering gekregen in pixels tegenover de A6600. De camera heeft een extra instelwiel vooraan gekregen, waardoor je nu ook afzonderlijk je diafragma en sluiter kan bedienen, in combinatie met het gekende instelwiel achteraan de camera. Ook heeft de camera een apart instelwiel, om gemakkelijk te schakelen naar foto, video of slow and quick. Deze A6700 is de eerste van de A6000-reeks welke nu ook het uitklapbaar schermpje heeft gekregen. Wat deze dus nu ook interessanter maakt voor vlogging. Ook het scherm is nu volledig van edge-to-edge van een touchscreen voorzien. Zoals de ZV-E1 heeft deze nu ook een enkele Bions XR processor geërfd, als ook de AI-chip. Autoframing samen met de gestabiliseerde sensor is ook iets wat zal voorzien worden op deze A6700. Op videovlak heeft deze heel veel geërfd van de FX30, zoals 4K 120 in 10-bit 422. Ook SLO3 is zeker een mogelijkheid. Deze camera heeft ingebouwde LUTs, waardoor je meteen deze op je ingebouwde display visueel kan zien, als ook je eigen LUTs kan importeren. Indien je graag meer te weten zou komen over deze gloednieuwe compacte APS-C camera, kan je gerust eens binnenspringen in onze winkel te Mariekerke en helpen we je graag verder. Zo, ik was Vincent en ik zie jullie graag terug in een volgende video.